Goedenavond en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. De politie heeft een 47-jarige man uit de gemeente Schouwen-Duiveland aangehouden voor het schietincident in Serjansland afgelopen zondag. Hij zit vast voor verhoor. Bij het schietincident raakte een 37-jarige man uit de gemeente Schouwen-Duiveland gewond. Hij moest met een ambulance naar het ziekenhuis worden gebracht. Sindsdien zocht de politie naar de verdachte. Toen ik de eerste keer heb geluisterd, moest ik nog een keer horen en nog een keer. Dus ja, het blijft wel hangen. Prachtig nummer, leuk geschreven, mooie videoclip vooral. De KNRM bestaat 200 jaar. Daarom kwamen vrijwilligers vanochtend samen bij het KNRM-station Neeltje Jans. Artiesten Stef Bos en Fleur presenteerden er het jubileumlied dat ze speciaal voor de KNRM schreven, getiteld Wat als de storm komt. Ja, het lied gaat er eigenlijk over, je kan alles controleren, je kan nog zo goed voorbereid zijn op een situatie. Maar als de storm komt, dan ben je op jezelf aangewezen en wat ga je dan doen? Maar dat is dus niet in het geval van de KNRM. Je bent niet op jezelf aangewezen, dan zijn deze helden en die gaan je komen helpen en die gaan je redden. Plus als je met zo'n boot de zee op gaat, krijg je ook direct het ritme voor het nummer. Want dan stoot je op die golven. Zo. De golven te hoog zijn. Een van die jonge gasten die hier naar mij toe kwam, zei van dit is zo spot on voor wat het voor mij betekent om deel van deze club te zijn. Ja, dat is het enige. Als zij het niks zouden vinden, ja, dan zou het wel wrang zijn. Hierna gingen de artiesten naar andere KNRM-stations in Nederland om het jubileum verder te vieren. Karren en auto's vol met broodbeleg, pasta en groenten in blik worden opgehaald in Aagtenkerken en Domburg. De protestantse gemeente zamelt eten in voor de voedselbank Walcheren en kan daarbij rekenen op de hulp van kinderen uit de buurt. We gaan langs de deuren en we vragen of ze eten hebben voor de voedselbank. En hebben mensen een beetje eten voor de voedselbank? Ja, heel veel. We zijn maar 2 straten en we zitten nu al vol. Zo, top. Het is geweldig. En goed, dankzij de kinderen. En die kinderen zijn er 20, 25 die meehelpen. Dat is gewoon een feestje. Je ziet dat wij hier, hè, als we door de straat rijden, dan doet iedereen de deuren open. Oh ja, dat is waar. Dus het is eigenlijk gewoon een gebeuren van het dorp door het dorp. In korte tijd staan er al enkele tientallen kratten klaar. En juist in deze periode is de voedselbank daar erg blij mee. We hebben nu december achter de rug. Is voor ons altijd een topmaand qua spullen die we krijgen en wat er ingezameld wordt. Januari, februari is meestal een dip. En nou, dan komt zo'n actie als hier, komt als geroepen. Het is werkelijk geweldig. De wereldberoemde Australische schrijver Terry Hayes bracht een bijzonder bezoek aan Goes. 500.000 exemplaren van zijn eerste boek Ik ben pelgrim zijn in Nederland verkocht. Nu heeft hij na 11 jaar een nieuw boek, Het jaar van de sprinkhaan. Normaal gesproken is hij niet zo happig op boekpresentaties, maar voor Goes maakte hij een uitzondering. Because isn't it a wonderful bookstore? And they sold a huge number of copies of I Am Pilgrim and really supported the book. So I was very, very pleased when they invited me to come here and you know, talk about both that book and Locust. Hayes heeft niet alleen door de goede boekverkoop een speciale band met Nederland. 2 of my 4 children actually live here in the Netherlands now, so I have an emotional attachment both through the books and through the family. De reacties waren positief. Ja, ongelooflijk. Wie verwacht dat nou in zo'n plaats? Maar ik vind het heel leuk. Ik ben toevallig zijn boek aan het lezen op dit moment, dus ik denk, ja, daar wil ik toch wel even heen. Wat mij opviel is dat ongeveer 3/4 van het boek inleiding leek en pas 1/4 een echt verhaal. En dat was gewoon zo lekker lezen, omdat je, als het echte verhaal duidelijk begint, je de hele volgeschiedenis gewoon lekker weet. In totaal hebben zo'n 70 fans een gesigneerde versie van het nieuwe boek in ontvangst genomen. De hervatting van de voetbalcompetitie in de 3e divisie met Hoek op eigen veld tegen Kwik uit Den Haag. Kwik in de aanval, beginfase wedstrijd in de 9e minuut. En dan is daar een kans in de maak via Rachid Bouaouzan. Maar de redding is uitstekend van Hoekkeeper Knipping. Het is eigenlijk het enige hoogtepunt in de eerste helft. Hoek dat geen kans creëert. Na rust komt Hoek goed weg. Hier een goede redding van Lars Knipping. Nog een goede redding van Lars Knipping.
en het blijft nog altijd 0-0. Maar Hoek speelt in de tweede helft wel veel beter dan in de eerste helft. Krijgt ook meer kansen. Hier is een goede aanval in de maak. De bal komt bij Mathieu de Smet. In de punt van de aanval staat Steve Schalkwijk en die rond na dik een uur spelen af. En Hoek komt dan in de tweede helft verdiend op een 1-0 voorsprong. Hoek kan een overwinning goed gebruiken, staat op de 7e plaats. Kwik is de nummer 11. Kwik heeft nog niet veel laten zien in de tweede helft, maar dit is een diagonaal schot van Jaap Fischer. 13 minuten voor tijd en dat betekent zelfs de gelijkmaker. 1-1 en dat is een domper voor Hoek. Blessuretijd, 5e minuut blessuretijd. Enzo Hunting met een vrije trap. En Hoek krijgt het deksel op de neus, want Kwik gaat winnen met 1-2 in Zeeuws-Vlaanderen. De 6e nederlaag al van Hoek in dit seizoen. De meegereisde supporters laten Hoek teleurgesteld achter. Want Hoek gaat met 1-2 onderuit. We hadden vandaag te maken met veel bewolking en een matige tot vrij krachtige wind, waarbij de temperaturen opliepen tot ongeveer 4 à 5 graden. Met name door die wind voelde het allemaal iets guur aan ten opzichte van de afgelopen dagen. In ieder geval gisteren was het rustig. We hebben te maken met een hoge drukgebied en deze voert vanuit het noordwesten de komende tijd wat storingen aan en daardoor wordt het geleidelijk wisselvallig. Ook vanavond en vannacht wordt de bewolking al geleidelijk dik genoeg om wat motregen te geven, bij minimumtemperaturen rond 3 graden. Zondag waait het vrij krachtig uit het westen tot noordwesten en we krijgen wisselend bewolkt weer en af en toe buien bij een temperatuur van 5 à 6 graden. Maandag volgen er buien met een mix van regen, sneeuw en korrelhagel en dan ligt het kwik rond 4 graden. De dagen daarna wordt het wat kouder en krijgen we in de nachten te maken met lichte vorst. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Graag tot zo, want dan ben ik nog bij u terug met Zeeland de Week met een overzicht van het nieuws van de afgelopen week.